Zo moest er voor de vaststelling Casa Abrigo van Circolando het een en ander onpast worden. Hier hing het in de vaststelling een vrouw op een schommel in de beem. Dat hier haast net terug in kind? Nee, want eigenlijk was het vermakelijke hier. Als je daarin kijkt, dan zie je die abeel, die boom, daar zie je een drietal gaten in zitten. En in dat bovenste gat, daar zat een jonge specht in en die werd hevig gevoerd door zijn ouders. En ja, daar heb je natuurlijk hartstikke rekening mee te houden. Ik bedoel, van zo'n specht, dat gaat eigenlijk altijd voor een voorstelling. Dus ja, het was heel spannend. Woensdagavond, de jonge specht was uitgevlogen. Ik hoorde hem in het bosje hierachter. En klaar eigenlijk. En toen kon ik eigenlijk die dame haar mooie schommeltje in de boom hangen. Als die vogels hier nou nog zitten hier, hoe hier het dan moeten? Dan hadden we in ieder geval geen schommel gehad hier. Dan had die dame hier niet in die boom zitten te schommelen. Misschien waren we daar naartoe gegaan, naar die boom. Maar in ieder geval een beetje afstand gezocht tot dat nest. Want dat, ja, een beestje gaat altijd voor. Maar de problemen lossen hem net altijd zelfs op. Soms moet Van Dijk daarom streng wezen. Dat verbieden, dat houdt dan voor mij gelijk in van, dan moet je ook een alternatief bieden, zeg maar. Dus het alternatief is geboren. De mensen waren daar ook erg tevreden mee. We pakken dat fietspad. Dat gaat in hoe is? Ja, dat gaat heel goed, zeg maar. Maar ze moeten wel naar jou luisteren. Als Joost is het kind net, dan gebeurt het net. Ze mogen zich best wat oprekken en het nog eens een keer proberen. Maar in principe heb ik het laatste woord. Staatsbosbeheer het hele strenge eersken, dit keer wel, dit keer net. Heeft er wel een spul hoor? Nee, we hebben daar verder geen problemen mee. We praten daar met elkaar over als collega's. Zij op hun expertise en wij op de onze. En daar is altijd wel een oplossing. Maar er is toch wel eens dat je denkt, ja, maar dit moet hier en het moet zo? Ja. En als dat dan het kind, wat dan? Ja, dan moet je toch gaan schuiven en dan vaak schuif je allebei een beetje. En in sommige gevallen kan het echt niet wat Staatsbosbeheer betreft en dan moeten wij wijken. Je bent wel een aantal zaken die voor de natuur heel wichtig binnen, hè? Die werd rekken mooi houden moesten. Ja, die club die gaf toch wel wat zorg toen de eerste plannen eigenlijk in februari, maart hier bij ons over tafel kwamen. Toen dacht ik van poei, we hebben afgesproken zeg maar, dat het publiek niet door de orchideeën gaat lopen, maar via het fietspad in die richting gaat. De orchideeën zijn over het algemeen beschermde planten en daar gaan we natuurlijk zuinig mee om. Als je nou compost erop wil strooien, net zoals ze hier dan gedaan zou hebben, ik meende dat hier een paar honderd zakken compost op die bodem moesten, ja, dan zet ik die natuur in één keer een heel stuk vooruit. Er zijn bepaalde plantensoorten die dat heerlijk vinden om bemest te worden, maar die orchideeën niet en die willen wij graag. Dus dit moet eigenlijk, dit kind dus eigenlijk net wat wij hier zeggen. Precies, dat zou je denken, maar je wordt een beetje bedot natuurlijk, want daar ligt plastic onder. Ik heb gezegd van, nou, ik vind het akkoord, als je de plastic onder gooit kun je het heel makkelijk weer opruimen. Het geeft eigenlijk hetzelfde effect en eigenlijk iedereen blij en zo is het eigenlijk ook uitgevoerd. Kun je nou zeggen dat de natuur geen keer heeft van onro? Als ik eerlijk ben en kijk in de grond van mijn hart, zou je altijd een beetje schade hebben. Maar ik moet je zeggen, dat is beleving. De meeste mensen zien het niet, zien het ook niet. Ik zie het wel, het voelt wel eens geeft wel eens wat kriebel. Maar na een maand dan is eigenlijk alles weer effen en dan zie je er niks meer van. Ik denk dat de winst is van dat er een hoop meer mensen meekijken. Want ze kijken door een andere bril, zeg maar. Via de oerolbril kijken ze naar het podium. En het podium is in dit geval de natuur bij Staatsbosbeheer. En ik denk dat je zo kijken. De natuur is voor oerol heel belangrijk? Ja, is zeker zo belangrijk als de cultuur die we erin plaatsen. Dat moet in goed evenwicht wezen. Ja, heel erg goed. Anders zou het ook op zo'n klein eiland niet plaats kunnen vinden.